Pier en Marieke's jongere een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door, binnen krijgt een week als een oor. Maar toch had ze met elkaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Rommelmerk. Het is je het feest en dat budget ek rommelmerk. De band hoegen net naar squallen, maar ze mooie oud boterskot of andere dingen die ze kwijt willen op strieten verkeepje. Pier en Marieke hebben een kleed op een stoepenlijn en daar hebben ze van alles op uitstald. Puzzels, kapotte autootjes, plaatsieboeken en nog volle meer. En nou maar hoop je dat ze wat verkeepje. Misschien moeten we wat reclame, meidje. We moeten de klanten lokken. Ja, ze stenen olie bij die oren. Hoe krijgen ze hierin? Wacht je maar. Zo doggen ze het op een merkhek. Beste meisken, kom eens kijken. Mooie dingen bij Pier en Marieke. Ja, ik weet ook wel die. Beste meisken, hele mooie spullen hier. Koop eens wat bij Marieke en Pier. Dames en heren, hier is van alles te koop. Auto's, puzzels en nog een hele hoop. De helft nog net zo volle. Hé, maar daar komt je hem heid aan. Misschien wil die wel wat van uw skeepje. Wil het wat, jongens? Had je al wat verkocht? Hier een boekje. Keert net zo uit. Er is te volle van hetzelfde. Jore band zitten direct met puzzels en boekjes en poortes gewot. Had hij het net wat voor us? Wat oor wat? Dan hebben wij wat dat de oren net ha. Zo maar even in het hok. Daar is rommel genoeg. Alles wat ik nooit broek, mij jimbel verkeepje. Dan levert het ek nog eens wat op misschien. Oh, mooi. Ik zal voort even zien. Jim redde er wel mij nou. Ik ga nou naar de feesttenten. Ik zie geen maas wel weer. Heid, Ja. bedankt hè. Ja, dat is wel goed, jongen. Dat best al een echte keerman, hakbiljet. Pier helpt van alles uit het hok. Een oude hammer, een tuinklauwer, een stikkende fietspomp, een rustige zege, wat dwaskers, maar spiekers en schroeven. Een hele handel aan oud ijzer komt erbij op het kleed. Beste meisken, dames en heren, kopers en kijkers. Hier moet u zijn voor schroeven en spijkers. Mooie rustige spijkers. Oh, zo scherp. Ze gaan erin als sjerp. Sjerp. Hier, ik wil echt wel even bij die oren zien. Blijf je zo lang? Oké. Maar het nieuwe oude god komen er al wat meer klanten. Pier verkeepert de hammer en een poetsje spiekers. Mooi. Maar echt drok wordt het nog net. Zo. Hé, hast al wat verkocht? Zo. €3. Nog net zo vol, hè? Hé, wist wat Klaas de keep had? Een oud skelter. Wat? Hij is nog helemaal goed, zei er. Dan moest toch graag een skelter, hè? Wat moet dat kost je? €50. 50? Oh, dat hel je me nooit als het zo trok giet. Maar ik wil al even zien, oké? Oké. Pier is al gauw weer om. Hij is hielendal waai van die skelter. Wauw, die zoek wel haar willen. Als wij nou ekkers wat juice verkochten. Hé Marieke, als wij een grut ding hier, hè? Dan kunnen wij er ook wel €50 voor vregen. Ja, maar wat? Wacht eens. Ik moet nog even naar huis zien hok. Beste mensen, koop hier een tuinklauwer of een pomp voor de... Wat was maar die fiets? Was die verkeepje? Van waar is die? Van uw heid. Die fiets die ik in het hok. Nou, en uw heid zei ons dat wij alles verkeepje mochten wat hij nooit broekte. Nou, hij broekt zijn fiets nooit. Nooit? Haast nooit. Hij gaat altijd overal met de auto heen. Dus hij had een hekel om fietsen. Hij gaat zelfs met de auto naar de brievenbus. Hoe volle was er voor vregen? €50. Het is nog een goede fiets, hè? Dames en heren, een prachtige snelle fiets. Misschien is dat voor u iets. Lid de dames maar voort. Het is toch een herenfiets? Oh ja,
Heren, heren, kom snel hier. Deze fiets geeft veel plezier. Ja, zo, dat kom ook gewoon. Het wordt maar kwalijk of Hoi. Pier had de fiets al verkocht. Maar het briefje van €50 draaft er dadelijk naar klaarstaan. De skelter is er gelukkig nog. Riedende waai op zijn nije onweest Hoi. komt Pier bij Marieke weer weer om. Hij riet lekker. Alleen het stuur zit wat los en de band bin zacht. Maar we kunnen hem wel opknappen. Was er ook even op. Ja, machtig liek het me. Hij zegt een beetje van ons beiden, vind ik. Oké? Best. We kunnen de rommel nou ook wel oppakken. Dan kunnen we nog lekker even met de skelterbordje. Ja. De beide band binnen nog het skelter in als Pier zijn huid aan het eind van de dag weer waarom komt uit de feesttinten. Wat zorg ik nou? Hij hem wat nice. Hebben we kocht. Hier op een rommelmerk. Hier niet hem zulke goede zaken dienen. Ja, maar hier meer dan €50. Ja, vooral troll het woord van heid. Nou, daar ben ik blij om. Hier is nog wat voor in het hok, jongen. Oh ja, genoeg. Alle dingen die hij nooit broekt. De tuinklauwer, de speakers, de fiets. Wat? De... Mijn fiets? Ben je hem nog heel nul de sodemieteren? Hé? Maar hij fietst nooit meer. Nou, nee. Dat is weer. Nou ja, sinds wanneer zien men. Ik zal hem ook wel net sabot missen, denk ik. Hoop ik. Ja, dat hoop je wij ook. En anders kan ik de skelter ook altijd nog pakken. Oh, jongens.